Ja. Oké, het volgende gerechtje wat we gaan maken. Hart van bloemkool. Die hebben we gegaat in bruine boter. Ja, dan kun je afvragen van, ja, wat doe je dan met de rest van die bloemkolen? Nou ja, we eten zo'n 3 tot 4 keer in de week bloemkoolsoep. Sowieso. Nee, Voor personeel? Voor personeel, ja zeker. Lekker. Ja, vitaminerijk hè. Ja, maar we doen ook gedeelte naar ons restaurant Brasboer. Dus we gooien niks weg. Dus hart van bloemkool. Gedeelte van die roosjes hebben we dus die crème gemaakt. Ja. Wel een gebakken crème, dus goed die bloemkoolroosjes aanbakken, bruine boter. Tot die eigenlijk helemaal gaar is. Dus we garen hem ook echt in de boter voor die extra smaak. Crème van amandel. Dus eigenlijk op basis van eiwit, amandelolie. Maken we eigenlijk een soort van mayonaise, maar dan een beetje mayonaise light. Ja. We moeten denken om de kilo's hè. Heel Toch? belangrijk. Ja, want je buik ook. Ik zie hou het mijn al. buik sowieso. Oké, saus van curry madras, gerookte amandelen, rozijntjes. Die gaan we zo dadelijk op het laatste moment toevoegen aan die curry madras. Ingemaakte komkommertjes, kappetjes en een klein beetje zeevenkel. We gaan beginnen. Nice. Ik denk dat het belangrijk is dat we warme borden hebben, dus die Ja. borden kunnen we in de oven schuiven. Super. Dan doen we die bloemkoolhart doen we op een plateautje. De oven staat op 160 graden. Nou, we hebben er ook wat boter bij gedaan, zodat de bloemkool mooi in het bakje blijft zitten. Op zijn kop zetten. Het bakje kun je bewaren of mag weg. En deze ook in de oven. Ja. Ja, het hoeft alleen maar warm te worden. Dus die bloemkool is al gaar. 3-4 minuutjes. Perfect. Oké, en die boter daarna? Die kan weg? Die boter kan weg. Ja, die boter kan weg. Ja. Lekker volgende dag op boterham smeren, dat is ook super lekker. Oké, dan gaan we verder met de saus van curry madras. Die kan in een pannetje. Gewoon rustig verwarmen. Zorg niet dat die begint te koken, want dan heb je kans dat die gaat schiften. Gewoon rustig verwarmen. Ondertussen zetten we gewoon alle garnituren bij elkaar. Deze 2 crèmes laten we gewoon koud of kamertemperatuur. Het is altijd wel belangrijk dat je op tijd alle garnituren eruit haalt. Zodat alles op kamertemperatuur is, mag je hier een klein stukje vanaf. Simpelweg met een schaartje het topje eraf knippen. We geven altijd iets meer mee, zodat je mooie stippen kunt zetten. Ja, en dan staat eigenlijk zo goed als alles staat alweer ready. Als die saus van curry... Dit gerecht hebben jullie al een tijdje, toch? Ja, dit hebben we zeker al een tijdje. Dit is echt wel, dit staat dus op ons vegetarisch menu. Dus naast ons 10 gangen menu hebben wij ook een 10 gangen vegetarisch menu. Ja, en dit is wel eigenlijk, weet je, er is altijd wel een discussie, moet je die klassiekers, moet je die een keer laten verdwijnen of niet? Maar ik ben altijd van mening, je moet iets pas laten verdwijnen als je iets beters hebt. En simpelweg hebben we het gewoon nog niet iets beters bedacht. Ja, maar ik heb dit een keer gegeten en dit Ja. is wel eentje die bij mij bijblijft. Ja, Dat is meestal echt goed wel een eten. knaller, toch? Ja. Ja. Perfect. Je ziet als Dennis heeft die saus gewoon verwarmd. Gewoon rustig roeren, wat ik zei, niet te warm maken, want anders gaat het vet echt scheiden van de saus. Dan kan eigenlijk het hele bakje met die rozijntjes kunnen gewoon erin. En wat voor rozijntjes zijn het? Ja, echt mini rozijntjes die we eigenlijk heel rustig hebben ingedroogd. Ja. Zodat het echt een mooie smaak behoudt. Dus, en nu wat er nu gebeurt is eigenlijk zeg maar, dat die rozijntjes, doordat ze droog zijn, pakken we weer een klein beetje die vocht op van die saus. Ja. Zodat je heel mooi zacht wordt. Oké, let's go. Kunnen we de borden uit de oven halen? Ja. Dan staat in principe alles klaar. Wat goed is om te weten is deze grote amandelen. We hebben halfjes meegegeven, maar ook helen. Helen doen we raspen over het gerechtje heen. En die halve gebruiken we gewoon voor op de bloemkoolhart zelf. De saus staat klaar. Een beetje proeven. Zeker belangrijk. Dus we hebben gezocht in de saus in de balans van zoet, zuur, een klein beetje spicy, een klein beetje diepgang van die curry madras. Ja, je proeft mooi die rozijntjes, hè? Ja. In de soep. Ja. Oké, de borden staan klaar, dus kunnen we de bloemkool uit de oven halen. Let op, echt warm. Yes. Ik heb hier een keukenpapiertje klaargezet om even die bloemkool straks op te leggen. Dus dat laatste boter mooi
vanaf drupt, ja, dat mag je ook doen. Ja. 2 bloemkolen erop. Ik zat even te denken, sorry ja. dat ik stoor. Tuurlijk. Maar we hebben die bloemkool 3 minuten in de oven gedaan. Dus voordat jullie denken van jullie hebben geen tijd gezegd. 3 minuutjes in de oven, die boter is mooi gesmolten. Yes. En die gebruiken we dan eigenlijk niet meer. Dus inderdaad, de bloemkolen zijn al gaar, puur alleen maar om het op te warmen. Dan gaan we het gerechtje afmaken. Doen we in het midden van het bord een stip van die bloemkoolcrème. Daarop leggen we dan die bloemkool. Dus nogmaals, van dit dan doe je gewoon die roosjes bakken. En dan Ja. maak je er een puree van. Ja, exact. Ja, dus je kunt, wat je normaal zou kunnen doen is die roosjes garen in water. Ja. Ik zeg altijd, als je iets in water doet, zeker met groenten, is heel veel verlies natuurlijk. Ja. Dus gewoon rustig bakken en helemaal gaar bakken in die boter. Ja. Nice. Ja. Oké, dan gaan we de crème van amandel. Ja. Wat ik altijd fijn vind is er altijd een klein stipje op een doekje zetten. Om te kijken van hoe dik is die crème. En dan doen we eigenlijk gewoon een aantal stippen zo op de bloemkool. Verdelen we het over de bloemkool. Nou, een stuk of 5, 6 stipjes. Het is belangrijk, hè, wat Dennis net ook zei, dat het altijd wel een beetje een evenwicht is. Hè? Dat je eigenlijk met elk hapje alle garnituren goed meeneemt. Ja. Oké, volgende stap is die komkommer. 3 stuks. Dus we gebruiken eigenlijk zeg maar die kern van die bloemkool om alles mooi in te steken. Deze komkommers hebben wij gemarineerd in een marinade van zoetzuur. Dan de amandeltjes. Belangrijk, we hebben halfjes meegegeven en hele. De halfjes gebruiken we om in het gerechtje te steken. En de hele om straks een klein beetje overheen te raspen. 3 halfjes. Eens kijken. 2 hele, 3 halfjes voor jou. Kappertjes. Een stuk of 5, 6 kappertjes. Mooi verdelen. Oké. Dan de zeevenkel. Ook weer 3 stuks. Neem gewoon de tijd om een mooie salade te bouwen. Hè. De borden zijn warm, dus we hebben ook tijd om een mooi gerechtje te maken. Het is wel grappig. Ik heb vroeger voor een Japanse chef gewerkt. Oké. En daar leren we altijd om borden op te maken met oneven getallen. Dus 1, 3, 5. Ah ja, precies. Ja. Dus- Ja. Het is echt automatisme. Hè. Het is gewoon... Oké, klein beetje rasp over die bloemkool heen van die amandel. Mag ook wel een beetje langs het bord heen, een beetje speels. Ik gebruik wel een fijne rasp, hè, dat het ook echt verfijnd eten is. Dus je gebruikt het als een klein beetje als een nazouten van de groentes. Ja, en dan die saus, hè. Die saus die wel echt het gerecht maakt. Zorg dat je wel echt genoeg van die rozijntjes ook meeneemt. Gewoon 2 volle lepels saus. Nice. En als de mensen nou niet zo'n rasp hebben? Ja, je kunt ook kleine stukjes snijden. Gewoon met een mesje eerst keer door midden snijden en dan gewoon fijn hakken tot dan krijg je een beetje hetzelfde resultaat. Ja, Ja, zeker. Ja, dan hebben we hier het gerechtje. Hart van bloemkool met grote amandel en een saus op basis van curry madras. Ja, jou ziet er mooier uit. Hè?